Daniel Takken werkt alle dagen in het laboratorium om vast te stellen of er sprake is van drugs of net. Ik zie een aantal bolletjes en een aantal gipszakjes. En, het lijkt op een bruine substantie. En nou, op basis van wat ik de afgelopen jaren heb gezien, dan neig ik naar heroïne. Als ik dit zo zie. Liek het een duidelijke zaak, maar soms zitten er verrassingen tussen. Nou ja, criminelen worden steeds slimmer en er zijn ook heel veel stoffen die lijken op verdovende middelen, chemisch gezien, maar die niet op de opiumwet staan. En nou ja, de Nederlanders zijn een creatief volk en die zijn vaak goed in het ontwijken van de wet, of het vinden van de maas in de wet. En ja, we zien dus wel veel stoffen verschijnen ook die nu nog niet op de opiumwet staan, maar die wel in opkomst zijn. Bij een speciale detecteermachine komt er heel gauw een antwoord. Ja, de uitslag is binnen. Ik ga even kijken. Ja, het is inderdaad heroïne, wat ik al vermoed had, dus dat is heel mooi. De recherche is tegenwiers bij het eigen laboratorium. Nou, het voordeel van een eigen lab is dat we sneller kunnen werken. Daar waar we in het verleden in DNA-onderzoeken bijvoorbeeld volledige stukken opsturen naar het NFI, doen we nu een deel van het onderzoek zelf. Dat maakt dat het proces veel sneller verloopt. We hebben sneller resultaat, dus ook sneller zicht op een verdachte of een dader. Laborant Hilde Drent maakt het haar rond de verder klaar voor een DNA-onderzoek. We gaan nu de DNA-vooronderzoeksruimte in. Dus volg mij. Dit is het item wat ik heb binnengekregen. Wat voor mij belangrijk is dat ik van de collega weet wat hij of zij van mij verwacht. Dus wat is de vraagstelling bij dit item? In dit geval gaat het om een shirt waar mogelijk sperma op aanwezig zou kunnen zijn. De ronde wordt goed skeenhouden. Als wij niet schoon werken, dan zou het kunnen zijn dat ik ervoor zorg dat er overdracht plaatsvindt van bijvoorbeeld een verpakking naar, in dit geval het t-shirt wat in de verpakking zit. Het zou kunnen zijn dat ik mijn eigen DNA achterlaat, maar ik kan ook zomaar onbedoeld DNA van bijvoorbeeld collega's overdragen naar een item. En dat is natuurlijk iets wat we willen voorkomen. DNA is wichtig bij het oplossen van zaken en kan overal opzitten. Je kan het zo gek niet bedenken. Het zijn gereedschappen, wapens. Ik heb al wel eens een gipsarm gehad die ergens was achtergebleven. Etenswaren, kleding, noem het maar op. Maar hoe vind je nou een spermavlek op een t-shirt? En met deze lamp kunnen wij lichaamsvloeistoffen zichtbaar maken. En doordat wij een bril gaan dragen, een speciale kleurbril, kunnen wij dat zien. Kijk, en dan zie ik hier al een vlek die ik net met het blote oog niet zag.